Ja, beste kijkers, we zitten hier op een dinsdagmiddag. Altijd, weet je, dat dinsdagmiddag weer een programmaatje maken met de vrijwilliger van de week. En nu zitten we in de velderie. En neben mij zit Corrie Mozes. En Corrie Mozes is niet zomaar immers. Corrie Mozes is actief op allerhande fronten. En ook in de wijkraad Oos. Wijkraad Oos heet dat geloof ik weer, of Roermond Oos. Daar zit je ook in actief in. Ja, en je hebt me op een gegeven moment, hier hebben we een geweldige vrijwilliger. En vertel eens, wie kwam ze bij deze vrijwilliger? Wat is eigenlijk de motivatie geweest? Ja, luister, Tom ken ik al jaren. Tom is echt een veldeneer van hart en nieren. Hij heeft zich altijd ingezet voor het veld, al jaren. Sommige mensen zullen dat niet meer weten. Maar het is wel zo. Vroeger was Tom, hoefden ze maar te roepen en Tom hielp ik overal. En in de wiekrot, want als hij een veldenier is, dat is Tom. Tom is echt een veldenier. En dat blijft er ook. Maar ondanks dat er soms probleempjes zijn, gaat er toch door. En daar noemen we weer veldenier. Dus die heeft de hert op de goede plaats. Heel goed. En dat is een goed teken. Ja. En Tom, die zit dan denken, nee, we mikken. Maar de lui, die zijn waarschijnlijk Tom nog niet helemaal een beeld, maar nu wel. Tom, ja, dat is natuurlijk een hele eer. Ik ga regelmatig met dich door de bossen en met de nooit samen. En dan vertellen we van alles en nog wat tegen een. En ja, dan denk ik beneden, ja goed, het is fantastisch wat hij allemaal aan mij vertelt. Die verleden als, ook in diezelfde weekrood, maar ook die verleden als Sinterklaas, hulp Sinterklaas heet dat geloof ik, moet ik zo niet meer zeggen op vandaag. Maar ook alles wat ze gedaan hebben. Maar wat ze nog steeds is, die mensen die een beroep op die doen, de steeds klaar voor. En ja, ik kan dit slecht natuurlijk aan gaan bevelen als de wel. En dan van, ja, maar dat moet Corrie zeker wel, want dat hebben ze veel met samengewerkt. Vertel eens, schat jong, wie vindt je dat zo op z'n door de week te dagen in het zondagspak? Ja, Dre, dat kan ik. Eigenlijk heb ik altijd de drang gehad, eigenlijk van kinds af aan, om me op te stellen voor medemensen. Ik heb altijd een hart gehad. Ik kon ze ook nooit goed te tegen als mensen leid hadden of verdreden of hetzelfde. Ik was altijd heel gauw bewogen. Ik heb ook altijd het idee gehad van, als ik weer uit het werk kwam in 2004, omdat ik 32 jaar bij de overheid had gewerkt, nog 4 in het bedrijfsleven. Nou, 2 keer in de burn-out, maar ik gewoon niet de hele dag toezitten. Ik wil dat wel nog gaan doen. En gelukkig was ik al in 2002 door Gerrit Pauwels, zaliger, gevraagd in de weekrood. En eigenlijk ben ik zo in die weekrood gegaan. En vanuit die weekrood kwamen vanzelf allerlei dingen langs waar ik ook mee betrokken voelde. Op een gegeven moment was ik ook actief voor het WMO-cliëntenplatform Roermond. Ik was op een gegeven moment actief als vrijwilliger bij het Indië-monument. Ik was op een gegeven moment actief als ouderling binnen de protestantse gemeente. Boervereniging ook nog, geloof ik, of niet? Nee, de boervereniging niet. Maar ik was ook nog actief, bij CNV, anders actieve, van de vakman doet. Eigenlijk, ja, het was eigenlijk, ik rolde van het een in het ander. En ik had die energie toen ook. En dat heb ik dus ook gedaan. En ik ben heel dankbaar, want ik heb een vrouw, een maatje van mij, waar mij de ruimte gaf om mij uit te leven, zeg maar. Om dat ding om te doen wat ik kon doen. En ik heb het altijd belangrijk gevonden. Het ging niet om mij alleen, verdelen het als team. Hoe ik ook gezeten, toen deden we samen met die anderen. Het is niet alleen dat Tom Hendricks dat zit te doen. Nee, je hebt mensen om de Gerard, dat denk ik ook, en Jos Baladon, zaliger, dat ze met een team samen voor elkaar kregen. En dan doe ik ook nog eens eventjes benoemen dat voor in 2009 in een prachtige bijeenkomst het boekje Het Veld Vertelt hebben we mogen presenteren. En dan was mede een aanzwingeleer was Huub Hekman. Op een gegeven moment heeft hij contact gezocht met de weekrood. En dan zijn Jos Baladon en ik naar haar toegegaan. En op een gegeven moment kwam de vraag, is het misschien leuk om het over het veld te brengen? En dan hebben we 3 jaar lang zijn we bezig geweest. En het heeft zich mogen manifesteren in een prachtige bijeenkomst. 19 april 2009, als ik me nog goed herinner.
dat we dat hier hebben mogen doen. En ik wil ook memoreren wie Huub ook was, ook later nog. Hij had ook echt zijn goede kantje. Ja, goed, maar ik herinner me dat is kort voor het 100-jarig bestaan van het veld. En toen kwamen we ook in contact met de boekschrijvers en met Huub. Vroeger had ik hem als jeugdleider gehad bij RFC. Hè. Dus ik vond het ook een hele prachtige mens. En die hoefde vanuit zien schulpje van het zuiden van Romeinen hoefde er echt niet die te doen. Maar dat was ook een roeping van hem. Maar ik vind het fijn dat zo die mensen ook allemaal even neems en even schilders. Maar toen heb ik ook nog met Sjaak Gerrit samengewerkt. Gerrit Verhoeven leeft niet meer. Hè. Die herkent alleen maar van de straatnaam, denk ik. Nou, je moet even reëel zijn. Met Sjaak heb ik wel voor dat tijd gekomen. Dat heb ik niet meer samen. Ik ben eigenlijk in 1999 bij Ellie komen wonen, omdat het een koos dat we getrouwd waren. En ben ik in 2002 bij die weekrot gekomen, omdat ik iets had gezegd. We hadden toen ook een hele actieve weekagent van de politie over Buim of Overlast. En die stimuleerde me. Tom, waarom geef je niet naar die weekrot toe? En eigenlijk ben ik er zo in geraakt. En toen Gerrit was ad interim, na de verleden van Sjaak, dat voorzitterschap op zich genomen. Maar dat wilde vanaf. En dat begreep ik ook. En toen kwam dat op mijn weg en heb ik dat overgenomen. Maar wat ik wel nog weet, is dat mensen wie de Gerrit Pauwels, wie en de Gerrit Verhoeven en de Tom Hoogwijk, die hebben heel veel betekend voor dit Remunse veld. En veel mensen weten het misschien niet, maar dat is gewoon zo. Maar toen heb ik toen gemotiveerd. Maar vroeger was het altijd zo, ik tenminste zit in die positie waar ik altijd zit. Als er een overkant van de tafel, als ik voorzitter ben, iemand is, die altijd bewijzen van spreken, mij wilt vertellen wie het wel moet, dan zeg ik, jong, volgens mij moet zo'n deze kant komen zitten. En dat zijn wel de beste. Die wat aan die kant hebben gezeten, hè, Corrie, du bent ook ervaringsdeskundige, die aan die kant hebben gezeten en altijd wel kritisch zijn. Die werden dan heel graag uitgenodigd door aan deze kant zitten en zeggen, jong, fijn, dat is oké, met z'n kom eens maar helpen. En dat heeft natuurlijk het Remunse veld wel altijd goed gedaan. Ja, dat klopt. En ook sprak ik tegen 2 veldenaren, echte veldenaren. Ja, Doe best wel een echte veldenaar. Ik ben ook een echte veldenaar. Ja, afgelopen zondag moet je nog een paar lui overtuigen dat ik ook ooit een keer uitgeroepen ben als veldenaar. Maar dat is al heel lang geleden. Maar, maar even nog. Wat vind je nog van het veld? Is dat nog het veld wie veel het gewend zijn? Nee. Het is niet meer het veld van vroeger. Wat ik eigenlijk vind, de saamhorigheid gaat heel langzaam weg. En dat vind ik erg. Maar dat heeft niets met het veld te maken. Ik denk die samenhorigheid die gaat op veel plaatsen ook weg. Ja. Maar vroeger stingen de bankcelkjesboeten en hadden de mensen... Ja. Nu hebben we nog maar een paar straten, zoals de Vondelstraat. En als het oranje is, die echt nog dat uitbeelden waar ik van vroeger zag. Ja, dat is het veld. Daar kwam ze langs en dat trok zich gewoon op zo'n bank. Dan ging ze neven zitten. Er werden geajoerd, er werd ook gescholden. Als ze dat nu tegen een zou zeggen, bij wie ze van spreken, die spannende proces tegen die gaan. Maar dat was heel normaal. Ja, dat klopt. Heb ik wel. Maar weet je wat het is? Het leven verandert ook. Dan verandert het veld ook. Dus de mensen, de meesten werken met z'n tweeën. En dus dat moet ook, dan hebben ze ook weinig tijd over voor sociale contacten. Dat is gewoon zo. Heb je dat ook, diezelfde ervaring? Ja, ik heb dat ook langzaam zien veranderen, maar ik sloeg daar wat Corrie zei. Ik ben dus in 1952 hier geboren en in 1954 zijn mijn ouders van de Keulsestraat naar de Montje-Everstraat verhuisd. Ik kom uit een gezin van 11 kinderen, maar als kindje herinner. Dat was een enorme saamhorigheid. We spreken nog niet maar een raar woord, dat traditioneel. Als de processie trok door het Remunseveld, waren alle mensen in die straat bezig om bloementapijten neer te leggen. Als we spreken, bij de ene koorlijke chopeerde in de kelder, deed de andere dat voor hem de volgende keer. Er was een stuk van, als iemand een kopje suiker nodig had, dan werd de bureau, heb ze een kepje suiker, dan kwam een kepje suiker. En ik snap ook wel, tijden veranderen, maar soms denk ik wel, moet ik eerlijk zeggen, een beetje weermoedig aan dat iets. Maar er zal toch nog wel, op sommige plekken is die saamhorigheid, zal er wel nog zijn. Als ik naar de Vondelstraat kijk, daar heb ze echt het idee van, dat bruist dat nog echt meer.
Lotte, voor dat een herinnering jij, want wat het vooral is, want ik kom dan ook een stuk uit het veld, ik woonde op het gebroek, we hadden ook 10 keer. En als zo'n kind geboren werd op het gebroek, dan werden die andere kinderen werden allemaal omgebracht bij een ander gezin. Ja. Want 's nachts kwam dan de voetvrouw, hè, Ja, en dan, wie vader Mono noemde dat toen nog de mooie vader, wie springt bij de waar de voetvrouw, ik ben pas geleden achtergekomen. En dan, maar als er een kindje geboren werd, kwamen die jongen van Dijk en dan maar bij ons slopen, wie spreken, want dat was zo, hè. Dat was de, zou maar zeggen, de buurtschap die dat vroeger was. Hè. Dat kan op vandaag niet meer. Dat gaat niet meer. Du kunt de tijd van vroeger niet meer terughalen. Dat gaat niet. Nee, maar daar moeten we mee dealen. Maar het is niet alleen, de mensen zijn er ook niet meer. Want we hebben ook heel veel huizen afgegeven aan mensen die eigenlijk van oorsprong uit een ander wie kwamen. Ja. En die van ons, die wonen dan nu in Aasrooi. Ja. En op een gegeven en in het Tegelrieveld. En in het Neerleveld, wie je dan moet eten. Dus we zijn ook een beetje verdeeld. Er wonen zelfs een deel in Herten. En ik weet dat omdat ik hier in de vastelovensvereniging de voorzitter ben en de Vos, dat mijn leden, die eigenlijk van oorsprong allemaal roes in het veld hebben, maar die van her en der komen. Ja. Die komen niet meer uit de wiek. Nee. En een prins uit de wiek, dat is al een utopie heel vaak. Hè. Ja, Maar we streven er wel nog. Maar ik ben het met de gens. ja, dat klopt. En we moeten alleen denken, we koesteren de herinneringen. Hè. Ja, dat sowieso. En we maken er ook van, want Tom is ook mijn kaartmaatje. We doen nog altijd Dat waar ik bang voor. Ik voetel niet. Maar daarom vleer ik ook altijd. En wat doe je dan om eens af te sluiten? Wat doe je, joker of kruidsen? Wat doe je? Nee, jokkeren. Ja, we doen voor altijd maandag zie en donderdag zie. En dan dinsdag en donderdag en vrijdag bij Ankie. En is er nog maar 40 op de tafel? Ja, klopt. Ja, voor de lui die dat hoe zo wel eens gedaan met 40 op de tafel. En mijn moeder die ook altijd heel geer. En wie zich het weer, dan werd die gaat lastiger. Want dat was een geweldig mens. Maar die kost niet tegen verlies. Hè. Die ging die tegenovergestelde kant ging die dan hoe delen. Of je wilt zich aan. Ja, geweldig. Als hij op een cent verloren, die kost je gewoon schuldig geven. Maar als hij een cent verloren met kaart. Maar dat was nostalgie, hè, vroeger. Ik kan er nog een anekdote over vertellen. Mijn oma, zalig overleden in 1963, die kwam ook kaart op zondag. Ja, er was veel televisie, hadden we nog niet, er werden gekaart. En mijn papa had de neiging om oma te voeren. En dan deden ze herten jagen. En dan verloren ze weer. En dan was oma zo kwaad. Pakken ze de kaarten, die smeet ze op het tafel. Zag ze, ik ben voor het ongeluk geboren. Ja, dat was een ventroos. Maar dan zag ze, ik ben voor het ongeluk geboren. Ja, als kind is dat zo grappig. Hè? Dat zo'n dingen metmaakt. Die herinneringen bleven. Ja, beste lui, als ik naar de twee lui kijk, even mij. Op deze kant, Corrie Mozes dat aangedragen heeft. Op de andere kant, degene die in de bloemen werd gezet, wie ze spreekt, en de fly kreeg. Ja, dan kan ik alleen maar zeggen, en ik kijk door de pretuigjes van die twee, dan denk ik, ja, dat is natuurlijk weer een prachtig moment, een prachtige lui, die elkaar gaat gunnen. En de mens, zei Corrie. Zeker weten. Nou, dan mogen ze hem nu de bloemen geven. Moet ik wel op? Ja, geet dat mee. Ja, want het geeft, want het is voor het beeld, hè. De bloemen, en die zijn van Ummer. Ik van harte gegund, joh. En ik hoop dat we nog vele jaren samen kunnen genieten, hoor. Corrie, dankjewel. Gewoon. Ja, jongens, jij hoort die, hè. Dat is geen kaart met dich. En hierbij wil ik meneer mevrouw vragen, die altijd mijn steun en toeverlaat is. Die mij nooit heeft laten zakken. Die altijd tevreden was. En als ik laat terugkwam van de week, omdat we hier nog bij jou en dan ging ik klatsen. Ja. En die maakte nooit een probleem, dank u mee. Nou, Dank u wel. dan komt nog de fly van de heerschap. Lekker tasje koffie, zeg. Ja, zit hij te bier. Zit hij er maar bij, even nog even. Ja, nu, de fly is uitgedeeld van de heerschap. De bloemen van Reumer zijn uitgedeeld. We hebben de bloemen kunnen doorgeven via Tom naar zijn partner. Ja, wat kunnen we nog zo onder hebben? Heb je toevallig ook een vrijwilliger? Bij in de vereniging? Of in de gemeenschap? Of een gaalwoord? Laat het dus weten. Veel komen langs. Perry met de camera, ik met de microfoon. We zien ons de volgende week. Dit is weer te zien op kanaal 45 van Roermond Nieuws in het aanstaande weekend. Tot ziens. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap.
365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.